Vandaag maken we een heerlijke pan paella con chorizo e pollo. Oftewel, Spaans op zijn best. Je loopt langs de boulevard, je ziet al die families heerlijk eten aan zo'n grote pan. Brood erbij, stukken vlees erin, worst. En wij gaan hem vandaag maken met chorizo en deze krachtbouillon van Struik. Zoals ik had beloofd is dit echt een super mega simpel gerecht. We hebben maar 6 ingrediënten nodig. We hebben niet eens zonnebloemolie of roomboter nodig. We gaan de chorizo in zijn eigen vet bakken. En daarbij de gerookte paprika poeder. Je keuken gaat er meteen heerlijk van ruiken. Zo'n warme, rokerige smaak. En zelfs op koude dagen, je krijgt het hier echt gewoon warm van. En straks als die rijst erbij gaat, gaat die rijst al die heerlijke smaken uit de onderkant van die pan in zich opnemen. Dan doen we hier de uitjes bij. En kijk eens naar die kleuren, echt fantastisch. En daar gaat dan meteen de rijst bij. Hierdoorheen roer ik dan de tomatenblokjes. En dan niet te vergeten onze smaakmaker, de krachtbouillon van Struik. Die gaat erbij. En wat water. Even doorroeren. Deksel op de pan. 20 minuutjes wachten en España, here I come. Zo, dat ziet er goed uit. Bien aprovecho. De struik, wat ik gebruik.